Allereerst allemaal hartelijk welkom namens de gemeenteraad van Enschede, het college van burgemeesters en een aantal heel betrokken ambtenaren. Een van de belangrijke thema's op de gemeenteraad is Enschede Surf 100 jaar. Ja, en dat is ook de reden dat wij vanavond deze avond hebben laten organiseren. Om juist met de stad in gesprek te gaan en juist de energie en de input uit de stad op te halen. Over bijna 3 jaar is het namelijk al zover. En het lijkt misschien heel ver weg, maar voor je het weet is het ook 3 jaar, is het ook zo voorbij. En zijn we echt 700 jaar hebben inmiddels stadsrechten. Nou, en als raad vinden we dat het feest vooral voor en door de stad moet worden georganiseerd. Dus niet iets standaard van de gemeenteraad of van de gemeente, maar gewoon echt vanuit u. Een event, 700 jaar Enschede binnenkort. Wat is jouw idee? Ja, ik denk dat we moeten zorgen dat iedereen eraan mee kan doen. En ik denk dat dat begint in de wijken. En ik hoorde net ook al, misschien zelfs wel in Münster, hè, onze partnerstad. En heel langzaam maar zeker moeten we vanuit daar gaan werken naar een soort groot eindfeest. Of misschien wel een feestweek. Ik weet het niet, maar ik zou het heel mooi vinden als dat in de binnenstad gaat plaatsvinden. Ik denk bijvoorbeeld aan 400 jaar Grols, hè, hoe we dat toen gedaan hebben, de Green Light District. Nou, ja, dat soort dingen, dat kun je alleen maar samen doen. Wij hebben het idee ingestuurd om de tram, in 1907 gebouwde tram, terug te halen naar Enschede. Er moet natuurlijk wel iets omheen gebouwd worden, zodat hij niet door weer en wind wordt aangetast. Het zou natuurlijk nog mooier zijn als hij ooit zou gaan rijden. Hij wordt wel rijklaar opgeleverd, maar dat is heel kostbaar. Rails en bovenleiding en die dingen meer. Maar je zou natuurlijk ook kunnen zeggen, ik zet hem ergens in de stad en je kan daar een kop koffie drinken. Je gaat daar, er konden 22 mensen in, 11 aan de ene kant met de rug naar het raam en 11 er tegenover. Nou, waarom niet? Mijn idee is dat het hartstikke mooi is om dat te vieren als stad, die 700 jaar. Maar dat je de mensen niet moet vergeten die aan de rand staan. Er zijn een heleboel mensen, zoals daklozen, uitgeprocedeerde mensen, langdurig werkelozen, mensen met torenhoge schulden, met armoede, Roma, allerlei mensen aan de rand. En die zou je in zo'n viering echt mee moeten nemen, in het zonnetje moeten zetten, een kans geven en ook zodat we ze als Enschede kunnen omarmen. 700 jaar Enschede, mooi event, veel ideeën. Jullie hebben vanuit het presidium hier ook aan meegeholpen dat deze avond mogelijk kan zijn. Waarom eigenlijk? Nou, omdat we het belangrijk vinden dat we de 700 jaar Enschede vieren. Maar dat moeten niet alleen wij verzinnen, maar juist de mensen die in onze stad wonen. Of die in onze stad gewoond hebben. Of de jongeren die een toekomst hebben in onze stad. Dus daarom hebben we gezegd, dit moeten we op een hele informele avond doen. Zoveel mogelijk mensen uitnodigen. En dan kijken wat er ontstaat. En daar moet je op tijd mee beginnen. Ik denk dat er 100, denk ik, zoiets wel zijn geweest. Ik heb de lijst niet gezien. We kennen onze mensen wel die de weg weten en die met hun goede ideeën ons altijd wel opzoeken als raadsleden. Maar we wilden juist ook vanavond de mensen hebben die je niet zo snel ziet, maar die je wel weet dat die van betekenis zijn voor de stad. En ik sprak dus net ook met iemand die zei, ja, ik weet eigenlijk niet zo goed waarom ik uitgenodigd ben, maar ik vind het wel heel tof om hier te zijn en ik wil erbij betrokken blijven. En dat zijn volgens mij juist de mensen die wij dus bedacht hebben, die van betekenis kunnen zijn. APPLAUS